Zeg René, het was eerst de zingende glazen maar dat is geweest, hè? Ja, nou, ik ben nog wel aan het glazen wassen, dat wel. Maar ja, het begint steeds door te druppelen dat ik ook een beetje zing en een beetje entertainment maak. Dus gaat wel leuk zo, ja. En het is inderdaad al het feest met je, want je hebt alweer een nieuwe single. Ja, dat klopt. Die hebben we laatst opgenomen. En een paar dagen geleden hebben we de clip geschoten met dank aan mijn cameraman. Want die heeft echt wel zeebenen. En het is de zwoele zomertijd gaat het heten. En hij gaat binnenkort, komt hij eruit. Hoe gaat die zwoele zomertijd voor jou eruit zien dan? Nou, ik hoop heel druk. Ik hoop veel optredens. En ik heb hem zo links en rechts al een beetje laten horen. En de mensen zijn enthousiast. Dus ik hoop dat heel Nederland veroverd wordt. Het is een beetje reggae versie. Het is een vrolijk nummertje. Ja, met een stukje van mijn eigen erin. Ja, gewoon heel leuk, heel mooi, heel zomers. Ik had dit samen met John Lucas, die maakt de muziek. John Lucas uit Os, dat is €50 voor de reclame, jongen. En samen hebben we het een beetje geschreven. Ja, hartstikke. Ja, we doen veel samen, ja. Het meeste plezier heb ik er nog altijd aan als je andere mensen blij maakt. Als die andere mensen plezier hebben, dan heb ik zelf ook plezier. En ja, tuurlijk, je droomt wel van grote zalen en podia's. En ja, ik heb wel zo op het braderietje gestaan. En dat zijn leuke dingen en feesttentjes. Ja, we zullen wel zien. Als mensen hier nou willen boeken, waar kunnen ze dan terecht? Ik zal mijn nummer heel voorzichtig en langzaam zeggen. Dat is 06 53 77 60 48. Ik herhaal 06 53 77 60 48. Of je gaat naar renfor, R-E-N, F-O-R, apenstaartje, hetnet.nl en dan komt het allemaal goed.